We zitten vandaag hier bij wethouder Marion van der Klei, die onder andere in haar portefeuille zit het sociaal domein. En nu hebben we, Marion, een doorontwikkeling van het sociaal domein. Waarom een doorontwikkeling? Ja, nou, het zit eigenlijk zo dat er was niet echt een eigen beleidsplan sociaal domein in Gulpen-Wittem zelf. En ik denk, ik vond het tijd om in ieder geval ook te kijken wat zijn nou de speerpunten, de belangrijke dingen die wij binnen onze gemeente de komende jaren gaan aanpakken. We gaan het hebben over die 3 speerpunten. Ja. De eenzaamheid. Wat mij opvalt is, jullie hebben zo verschillende soorten eenzame mensen binnen Gulpen-Wittem. En iemand kan alleen zijn en toch niet eenzaam. Die zich prima kan redden en genoeg contacten heeft en zich daardoor eigenlijk gewoon niet eenzaam voelt. Ja. Je hebt met name, zeg maar, waar wij ons zorgen over maken, dat zijn de mensen die eenzaam zijn, maar zich ook heel eenzaam voelen. En die dus door wat voor omstandigheden, door bijvoorbeeld het verlies van een partner, maar het kunnen ook jongeren zijn die zich buitengesloten voelen en die daardoor, zeg maar, zich geen deel voelen eigenlijk van de samenleving. Part-time eenzame. Nou ja, ik weet niet of je het zo moet zetten, maar... Ja, in ieder geval die niet continu eenzaam zijn. Nou ja, er zijn, kijk, wat het lastig is van eenzaamheid is natuurlijk, dat wil ik ook wel even benadrukken, het lastige van eenzaamheid, wij zullen als gemeente het echte eenzaamheidsgevoel natuurlijk niet kunnen wegnemen. Maar wat wij zeggen, wij willen wel aandacht hebben voor die mensen met die gevoelens, die zich thuis alleen voelen, niet meer de deur uitgaan, de hele dag, misschien zelfs dagen achtereen niemand meer ziet. Dat trekken wij ons aan en daar willen wij gericht dingen voor gaan organiseren. Zodat die mensen in ieder geval dat we weten wie het zijn. Want dat weten we natuurlijk ook op dit moment nog niet altijd. En B, van wat is dan voor deze persoon? Nou ja, en het is daarom niet ook zo moeilijk om een percentage vast te stellen. Ja, maar het zijn natuurlijk getallen waarvan je zegt, ja, zo 41,4%. Ik bedoel, dat is natuurlijk niet belangrijk. Het gaat erom dat het een aanzienlijk aantal mensen is. Het zijn veel mensen, toch, in onze gemeente, die daar echt last van hebben. Was het niet beter geweest om er gewoon te zetten, circa 40% van de mensen hebben eenzaamheidsgevoelens? Had ook gekund. Ja, het is ook zo. Het is ook zo. Soms moeten wij als gemeente... Want je geeft er ook in feite aan dat je, gemeentebreed heb je 1 verbindingsmakelaar. Heeft hij dat allemaal geturfd? Hoe vinden zo'n statistieken? Hoe komen die tot stand? Ja, dat doet de GGD. Dat heet een gezondheidsmonitor. Die doen dat overal. Hè? Dat is ook bij ons in de gemeente Gulpen-Wittem. Die hebben allemaal onderwerpen die ze dan onderzoeken. En in de vragenlijsten moeten mensen zelf aangeven. Voelt hij wel eens eenzaam? Voelt hij wel eens heel erg eenzaam? En dat soort dingen. En op basis van die gegevens komen dat soort getallen boven water. Ja, veel zich eenzaam voelen. Ja. En daarin, zeg maar, niet de stappen weten of durven te zetten om daar iets mee te doen. We beginnen ergens volgend jaar in het voorjaar om allerlei zorgpartners, maar ook inwoners, mensen van de hoeskamers en kernoverleggen bij elkaar te brengen. We noemen dat officieel een startconferentie. En dan gaan we ook precies dit soort vragen verkennen met elkaar. Waar zit het hem nou? En welke oplossingen zouden we hier nou voor de mensen kunnen bedenken? Ja. Willen sommige mensen dat? Nee. En dat is dus ook iets Vraag ik mij af. Nou ja, we hebben het bijvoorbeeld over hoeskamers. Er zijn mensen die heel fijn vinden om naar de hoeskamers te komen. Ik bezoek ze altijd regelmatig om zelf te kijken van, werkt dat nou? En mensen hebben die kijken daar naar uit. Die hebben het daar echt heel erg naar hun zin. Maar dat is niet voor elke inwoner. Nee, niet elke andere mensen zeggen, ik zit liever gewoon alleen thuis, pak een boek. Ja. Wat eenzaam. Is voor mij niet van toepassing. Ik ben wel alleen, maar... Dat klopt. Dus als mensen geen behoefte hebben, dan is dat natuurlijk niet... Maar wordt er niet ook in het algemeen zo vluchtig stempel erop geslagen van mensen die alleen zijn? Ja, die zal wel eenzaam zijn. Ja, ik zie het echt anders. Ik denk gewoon dat wij niet moeten oordelen over iemand anders of die wel of niet eenzaam is. Wat gebeurt? Dat zal best wel eens gebeuren. Maar dan moet je het altijd vragen aan die persoon. Van, Tuurlijk, hoe gaat het met u? En heeft u daar last van dat u veel alleen bent? En als iemand dan aangeeft, ik vind het prima. Ik doe mijn ding en ik heb gelukkig nog een buurvrouw waar ik af en toe mee koffie drink. Precies. Je noemde zelf in het plan dat dat nieuw is, dat we naar de mensen toe gaan.
Volgens mij was dat voorheen ook al zo. Nee, dan hebben we het niet goed opgeschreven, want ze gaan nu ook er naartoe. Maar we willen er wel meer tijd voor uit gaan trekken. Ja. En we willen ook 2 belangrijke dingen. In de eerste plaats zien wij toch nog steeds dat mensen in de gesprekken niet altijd een ondersteuner bij zich hebben. Hè? Dus of iemand van een familie of een cliëntondersteuning van de organisatie mee. Ja, maar is het soms als je daar iemand vraag gaat stellen, mevrouw of meneer, kunt u nog zelf doen? Is dat niet snel de reactie van diegene van, ik doe dat nog zelf, en dat moet ik nog zelf, en dat doe ik nog zelf. Ja, maar dat is precies waar het over gaat. Wij willen juist die gesprekken anders gaan voeren. Ja, dus dat de WMO-consulenten dat gesprek niet zo, wat kunt u nu zelf? Ja. Maar meer het gesprek van, wie heeft u nog in de omgeving? Met wie heeft u nog contact? Ja. En als daar geen antwoorden op komen, dan ga je toch anders denken. Toegeven van dat je iets niet meer kunt, is moeilijk. Dat is gewoon super moeilijk. Het is gewoon super moeilijk. En dus waardoor de WMO-medewerker de indruk zou kunnen krijgen. Precies, maar het gaat erover dat wij dus juist precies, en dat is dat deel wat wij dan toegang noemen, zeg maar een moment waar wij contact hebben met onze inwoners, om te kijken van wat is voor deze inwoner echt de vraag. Misschien is het wel een hele andere vraag dan dat er feitelijk gesteld wordt. Om naar, zeg maar, ook de WMO-consulenten nog meer in te scholen. Hè? Dus ze gaan nog wat bijleren, zeg maar. Van hoe je dat gesprek het beste kan voeren. En daarin, wat ik zeg, proberen goed in beeld te krijgen. Pakken we de laatste pijler? De armoede, ja. Ja, ik hoor dat er kinderen zijn die zonder ontbijt naar school gaan. Er worden vanuit de gemeente, wordt het geregeld, dat de ontbijten bij die kinderen bezorgd worden. Ja, ik kan me niet voorstellen dat je als ouder je kind zonder ontbijt naar school laat gaan. Het kan zijn dat ouders zo druk zijn en er geen aandacht aan geven. Dat bestaat ook, maar daar gaat dit Nationaal Schoolontbijt niet over. Het Nationaal Schoolontbijt is een stichting die opgericht is, die zegt van wij vinden het belangrijk dat kinderen met een ontbijt naar school gaan. Maar voor ouders, die het maar heel krapjes hebben in de portemonnee, willen wij op deze manier stimuleren dat ze in ieder geval gegeten hebben voordat ze naar school gaan. Dus dat is eigenlijk gewoon een voorziening in natura. Dus dat er echt iets gegeven wordt in plaats van geld. Zeg van dit is het ontbijtje. En dan kun je in ieder geval met elkaar gegeten hebben. We hebben het over de armoede. En ik kan me een tijd herinneren dat de mensen in de bijstand voorgerekend kregen door de sociale dienst hoe ze met die bijstandsuitkering konden rondkomen. En natuurlijk wordt dan gekeken van dit is wat u binnen de bijstand krijgt. En daar zijn gewoon allemaal tabelletjes voor en dan krijg je nog toeslagen en dan krijg je nog dit en dan wordt mee gekeken. Wat wij vergeten is, waar eigenlijk ook veel van de maatregelen die we nu nemen voor bedoeld zijn, zijn juist niet alleen voor alleenstaanden, maar zeker ook voor gezinnen, waar op een gegeven moment die uit de bijstand komen en gaan werken. Want er is denk ik veel verborgen armoede met mensen die wel werk hebben, kleine bedrijfjes hebben, maar eigenlijk weinig inkomen hebben. En als je dan uit die bijstand komt en je gaat werken, dan vallen alle toeslagen weg. Voorzieningen. Maar dat is die situatie die je krijgt als iemand graag of niet uit de bijstand wil en aan de slag gaat. En daarom heeft gelukkig de gemeenteraad mijn plan goedgekeurd met de begrotingsvergadering. Dat heet de bijstandsnorm. Dat is een bedrag. Heeft opgehoogd naar 110%. En dan voorkom je in feite dat de mensen die dus gaan werken niet meer die toeslagen wegvallen. Geen recht meer hebben op al die voorzieningen die ik net heb genoemd. Maar omdat nu opgehoogd wordt, komen ze daarvoor wel in aanraking. Dus dan loont het ook om te werken. Precies. Ja. En dan word je niet extra gestraft dat je toch gewoon je best doet en in een baan terechtkomt. En dat je dan zegt, uiteindelijk hou ik nog minder over in de beurs dan nu. Precies. En dat is natuurlijk... Had ik beter in de bijstand kunnen blijven. Ja. En 's morgens een uurtje langer slapen. Ik denk dat de meeste mensen het helemaal niet fijn vinden om in de bijstand te zitten, hoor. Nee, dat is een ander verhaal. Niet. Je voelt je toch uitgesloten. Om werk te accepteren, of dat misschien ook een keer niet in je straatje past, activeer je daardoor. Ja, en dat vond ik belangrijk. Dus ik heb, en gelukkig heeft de gemeenteraad dat goed gevonden. Dus per 1 januari gaan we dat aanpakken. En gaan we daarmee mee aan de slag om dat in ieder geval voor die mensen te repareren. En ik hoop dat er daarmee vooral ook gezinnen worden geholpen.